Dan nu de uitreiking van de Jan van Dongenprijs. En u heeft net de genomineerden voorbij zien komen. En we staan nu in de stand van de winnaar van de Jan van Dongenprijs. De prijs voor de beste stand voor de toeleveranciers. En dat is geworden Van Oers Agroadvies. En waarom is de keuze van de jury juist op deze stand gevallen? Is gelegen in het feit dat voor een advieskantoor een hele creatieve oplossing gezocht om de stand aantrekkelijk te maken. Letterlijk het groen mee naar binnen genomen. En heel duidelijk onder woorden gebracht en zichtbaar gemaakt wat het onderscheidend vermogen is van Oers. Totaaloplossingen vanuit sectorrapporten, begeleiding bij subsidieaanvragen, noem maar op. Dus de brede dienstverlener aan deze kant. En wat ze goed hebben gedaan, leuk hebben gemaakt, is dat ze ook een prijsvraag hebben. Een groene prijsvraag. En ik nodig eigenlijk iedereen uit om bij het bezoek aan de beurs deze prijsvraag in te vullen. Met name welke plant is het beste voor de luchtkwaliteit in huis. Je ziet hier de 5 planten staan. Naast mij. En ik ben heel benieuwd naar de uiteindelijke winnaar. Vanuit deze kant, namens de jury, Van Oers Agroadvies, van harte gefeliciteerd met het winnen van de Jan van Dongenprijs.